Het plezant van koeriers aan is dat je er altijd zit op de belangrijke momenten in een mensen leven. Allee, pak nou bijvoorbeeld bij een tra. Dan breng ik de bruidstaart. Hè. Of bij een begraving. Dan breng ik de bloemenkrans. Of pak nou bij de plechtige commune. Dan breng ik de velo. Godverdomme zeg, wat is dat? Heb je stront in haar ogen of wat? De blieft zeg. Wat was zijn leven geweten? Oh, daar zit ik al een hele dag op te wachten. Ja. Merci. Madonneke, het is heel belangrijk dat ik er even mee binnenkom. Waarom? Voor de controle van de goederen. Nee, dat is een extra service van Taxi Roger Express. Dérangeer het niet? Oh, gaan we eens zien wat er hier is. Een digitale zwangerschapstest? Allee, proficiat. Of is het een malurken? Allee, merci hè. En tot de volgende... Ja, maar wacht. Ik ga dat persoonlijk voor u testen hè. Want zie ik dat kapot is, hè, dan moet ik dat weer meebrengen. En in verval gaat veel tijd verloren in de bar. Moet toch zo'n stukje naar de wc. Voilà. Is al gebeurd. En dan moeten we gewoon even wachten hè. En dan gaan we dat direct gaan zien. Nou, maar voilà, kijk hier. Een minneken. Dat is die kan ook niet zwanger ben, nog een chance, hè. Dan zijn we toch zeker dat het spel marcheert, hè. Er zitten er nog vier in de doos, dus je kunt een keer goed van je parrette gaan geven. Hé. Allee. Oh man, wat is dat hier allemaal in die frigo, hè? Macaroni met esp. Oh, ik moet het wel niet hebben. Hier heb je eens niet. Ah, en? Positief, ik ben zwanger. Is dat echt? Ja. Allee, proficiat. Avalasje, staat er al direct iets om te vieren. Ik ben zo blij, het is eindelijk gelukt. We zijn al 5 jaar aan het proberen en ik... Eindelijk. Allee, santé, op de klein. Oh, nee. Ah, ja, dat is kan ik niet drinken, ga dat zwanger. Derangeer het niet? Voilà. Ik heb die fles champagne dan maar meegepakt. Maar dat is juist voor de madame te beschermen, hè. En voor de rest heb ik nog een kilo biefstukken mee. En een pakje chocolat, hè. Nog een pak gekapt. Dat zijn ongelooflijk veel dingen dat de zwangere vrouw niet meer mag eten, hè. Doe dat juist voor haar te helpen, hè. Allee, op naar de volgende kalant.